Welkom in Marta's Atelier, beste mensen. Hebben jullie dit soms ook? Je hebt een werkje geschilderd, het is droog. En wat merk je? Er zijn bepaalde plaatsen die glanzend zijn, er zijn bepaalde plaatsen die mat zijn. De vraag is nu natuurlijk, hoe kunnen we dat verhelpen? Wel, ik heb misschien een paar tips. Als eerste moeten we natuurlijk zien dat onze ondergrond goed is voorbereid. Ik heb hier een paar canvas boards. Dit is er eentje van Talens. En dit is hier een goedkoper exemplaar. En je ziet, hier staat geen enkele informatie op. Als je dan gaat kijken hier naar het canvasboard van Talens en je draait dit om, dan zie je dat hier heel veel informatie te lezen staat. Bijvoorbeeld, premium kwaliteit doek, vervaardigd in India, 200 gram per vierkante meter kwaliteitsdoek van puur katoen. Het katoen heeft een fijne structuur en het is geschikt voor de volgende schilderstechnieken, dus dat is heel belangrijk: olieverf, acrylverf en watervermengbare olieverf. Want soms heb je een ondergrond waar je alleen met traditionele olieverf kan opwerken. Dan zie ik hier ook nog staan: universeel geprepareerd. 1 laag natuurlijke lijm. Is zeer belangrijk dat dus je olie niet doorheen je canvas gaat. En 2 lagen zuurvrije gesso op acrylbasis. En dan schrijven ze er nog bij: de hoogwaardige grondering voorkomt doordringen van olie en waarborgt een uitstekende hechting voor olie en acrylverf. En dan schrijven ze hier nog: het is verlijmd en omgevouwen doek op MDF board, zeer stevig en vormvast. Dus je ziet, er staat hier een heleboel informatie op die wij natuurlijk moeten weten vooraleer we beginnen te schilderen op een canvas of canvasboard. Met dit heb je hier niet. Dus ik weet niet of het verlijmd is. Ik weet niet hoeveel lagen gesso hierop werden aangebracht. Dus als je op zoiets schildert, dan is het best om toch nog 2 lagen extra gesso op te brengen. Waar je dan ook nog moet op letten, dat is het vet over mager principe. Dus die onderste lagen zijn de magere lagen, daar zit heel weinig olie in. Mede omdat we de eerste verflagen verdunnen met voor ons dan water of met een bepaald verdunner. En hoe meer lagen we opbrengen, hoe meer olie er in de verf zit. En hoe meer olie we soms bijvoegen bij onze verf. Wat ik hier nu zie, dat is dat ik hier nog een bepaalde laag heb opgebracht waar waarschijnlijk een klein beetje medium in zat, dus meer olie. Terwijl dit hier een onderlaag is wat ik zie, waar ik niet meer heb overgeschilderd. Is er nu een oplossing voor? Wel, ik heb wat onderzoek gedaan en inderdaad, een eerste wat ik vond is dat je retoucheervernis kan gebruiken. Dit is hier nu van Winsor & Newton. Dit is een spuitbus. Dit wil zeggen dat ik waarschijnlijk mijn volledige canvas zal moeten behandelen. Maar je hebt ook flesjes met retoucheervernis in. En dan kan je eventueel met een borsteltje de bepaalde matte plaatsen gaan behandelen op die manier.
Dan heb je nog dit hier, lijnolie. Soms wordt het verdund met terpentijn of terpentine. Nu, wij hebben dit niet tot onze beschikking. Wij kunnen dit eventueel verdunnen met water, want dit kan je wel verdunnen met water. Maar je kan het natuurlijk ook puur gebruiken. En ik zal dit hier puur gebruiken op deze canvas. Wil je daarmee experimenteren om het toch enigszins te gaan verdunnen met water of een bepaalde verdunner wat wij tot onze beschikking hebben? Ten alle tijde doe dat, maar doe dat zeker niet op een werkje wat je heel graag ziet, wat je wil bewaren. Doe dat op een werk wat je met de tijd toch richting vuilbak gaat kieperen. Zeker niet op een goed werk. Wat heb je nu nodig om lijnolie op je doek aan te brengen? Wel, dat zijn deze compressjes hier. Nu, waarom deze compressjes? Wel, die geven geen pluisjes af of draadjes op je canvas. Heb je iets anders die dat ook niet doet, ten alle tijde gebruik het. Ik zal hier nu deze compressjes gebruiken. Ze mogen wel iets groter zijn. Zal makkelijker zijn met grotere compressen. Dus je brengt gewoon wat lijnolie op dit doekje. En dan ga je overal over je doek heen. Je hoeft niet heel hard te wrijven natuurlijk. Je kijkt eventjes of je overal olie hebt aangebracht. En dan neem je opnieuw een proper doekje en je wrijft de olie wat er te veel op ligt terug af. Dus laat het zeker niet zwemmen in de olie. Het is slechts een hele dunne laag. Die moet overblijven op je doek. Ik neem nog wat nieuwe compressjes. Nu, ik zal ook eens proberen met die retoucheervernis. Maar dat zal ik hier niet doen, want dat is niet gezond binnen in huis. Maar dan zal ik jullie zeker laten zien wat daarvan het resultaat is. Dus het mag niet te veel meer kleven. Dus dit is goed. En als ik nu kijk, ik denk dat ik zelfs hier een klein beetje vergeten ben. Dus ik zal nog een
Voilà. Dus je moet echt eventjes je werk draaien en keren om te zien of het wel overal ingeooid is. Dan laat je dit mooi drogen. Zie je wanneer het droog is dat er nog altijd bepaalde plaatsen zijn die mat zijn, dan kan je dit nogmaals herhalen, misschien tot maximum 3 keer dat je dit procedé herhaalt. Dit is nu een dagje later en als ik kijk, dan zie ik dat de glans echt wel wat gelijkmatiger is dan wat ik gisteren zag op het doek. En dat ook de kleuren wat meer tot hun recht komen in het schilderijtje. Wat je ook zal zien is, als je op het doek wrijft, dus als je het teveel aan olie er terug afhaalt, dat je wat van de verf mee oppikt op je doekje, maar dit is geen probleem. Dan heb ik hier nog een werkje en ook hier zie ik dat er af en toe wat matte delen in zijn. Dus hierop zal ik nu experimenteren met het aanbrengen van een retoucheervernis. Hier is nu 1 laag retoucheervernis overheen geplaatst. En ik zie inderdaad dat de glans wat gelijkmatiger is dan voorheen. We hebben dus 2 manieren om ingeschoten delen in ons schilderij terug naar boven te halen. Een eerste is natuurlijk retoucheervernis. En dit is lijnolie. Nu, als je kijkt op internet, dan zal je heel veel verschillende manieren vinden om dit te doen. Ik heb al gezien dat ze lijnolie met 50% aanlengen met verdunner. Ik las ook 3/4 lijnolie en 1/4 verdunner enzovoort. Er zijn er ook die bijvoorbeeld het quick drying medium gebruiken. Er zijn er die standolie gebruiken. Maar voor mij is dit het simpelste. Geen gedoe met verdunnen, gewoon pure lijnolie. Dus beste mensen, ik hoop dat ik jullie hiermee heb geïnformeerd omtrent het behandelen van ingeschoten delen in je werk. En hopelijk tot in een volgende video. Dag!